leven, lang zal ze leven in de gloria. En bij een feestje jet vanzelfs taart. En het één taart, maar liefst 50 taarten. Alle meewerkers hebben zelfs taarten bakken. Dus we hadden bedacht, een van de krachten van het theater is dat wij naar de mensen toe komen. Dat wij dicht bij de mensen staan. Dus we gaan zelf de taarten brengen. 50 personen en instellingen die op wat voor wie dan ook een rol spelen hebben in de geschiedenis van het theaterzelschap, krijgen je een taart. En die taarten moesten door de meewerkers zelfs bakt worden. En dat ging je net altijd goed. Oh shit. Maar waarom gaat het bakpapier in de fik? Ja, dat snap ik ook niet. Oh nee. Manik, dit is nieuw. En nu? Komt wel goed. Komt wel goed. Tuurlijk wel. Oh mijn god. En dan joert maar de taarten die de aanstreek wil hellen hebben de hele provincie terug. En 4 de boeten. Want theater is ook Boeten Friesland een sterk merk. Maar niet alleen een sterk verliezen, maar ook een sterke toekomst. Theater is net voor niks het oudste toneelgezelschap van Nederland. En dat had te krijgen met de sterke basis die we hebben in de provincie. En de restige manier waarop we altijd maar vernijen en er rustig mee teruggaan. En daarmee binnen we haast altijd wel van deze tijd. En als we op die manier teruggaan, dan bestaat theater over 50 jaar echt nog. Theater is een van de nieuwe gezelschappen die nog subsidie krijgt van de Rijksoverheid. Zonder die stiepen wie het voor theater een stuk dreger geweest om grote producties, als Abe en Koning Lear, op de planken te brengen. Het is al zo goed als wis dat theater de komende op nij yield krijgt van de Rijksoverheid. Voor jou weer dat een opgave, maar op het sluiten zitten er goed in en er binnen geen zorgen. En ze weten wel heel goed waar we aan het binnen. Dus we moeten wel het beleidsplan nog insturen en daar komt vanzelfs een reactie op. Maar hoe we in het beleid staan van het Rijk is prima.